Eerst naar Lisette, want opnieuw heeft een trouwstoet voor extreme overlast gezorgd. Ja, het gebeurde gisteravond in Maasdijk. Een trouwstoet reed daar een kruispunt op en kwam daar een beveiligingsbusje tegen. Die trouwstoet reed echt superhard, zo tegen dat beveiligingsbusje aan. En de beveiliger die in dat busje zat, die werd in haar gezicht gespuugd en geslagen. En de politie heeft één iemand aangehouden. Ja, het doet eigenlijk direct denken aan wat kort geleden in Rotterdam gebeurde. Toen werd een agent knock-out geslagen door een deelnemer aan het trouwstoet. Vorige week werd eindelijk duidelijk dat het om de broer van de bruid gaat. En hij blijft nog 14 dagen in voorarrest. Ja, dit soort gebeurtenissen zijn helaas geen uitzondering. Eigenlijk elk weekend lijkt het wel raak. En het gaat dan om agenten, maar ook om hulpverleners. Ambulancepersoneel bijvoorbeeld is ook heel vaak het slachtoffer. Ze worden in elkaar getrapt, uitgescholden, bespuugd. En daarom komt het kabinet nu met een nieuwe wet, het taakstrafverbod. Wie hulpverleners te lijf gaat, krijgt altijd een celstraf en komt niet meer weg met een taakstraf of met een boete. Ja, druk geknik hier aan tafel. Eerst Angela even. Zouden we die trouwstoeten niet gewoon moeten verbieden? Nou ja, ik was afgelopen weekend boodschap aan het doen in Rotterdam. En toen hoorde ik ze ook weer. En het voelt nu bijna als een soort provocatie. Dat getuter wat er dan is. Ja, en wij laten het gebeuren. Ja. Dus een verbod? Ja, verbod gaat ook alweer heel erg ver. Maar ik zou zeggen, hou je gewoon aan de verkeersregels. Ja, dat is toch ook al heel simpel. Je kan wel achter elkaar aanrijden, maar je hoeft toch niet heel erg te tuteren. Of iemand voor zijn... Ja, dat lijkt me een beetje... Aan te rijden of te slaan? Ja. De burgemeester in Rotterdam wil in ieder geval een meldplicht vanaf januari. Wellicht dat het iets kan helpen, meneer Ten Broeke. Dat taakstrafverbod eventjes. Ja. Raken mensen daardoor afgeschrikt? Nou, het is in ieder geval helder dat we dan niet meer al te toegeeflijk zijn. We leven in een samenleving waarbij we alles maar toelaten. En een taakstrafverbod betekent eigenlijk dat je er gewoon niet meer van af kunt komen met een simpele taakstraf. Dat werkt toch niet heel erg afschrikwekkend. Ik denk ook dat het goed is als de burgemeester zou zeggen dat er een aanmeldingsplicht moet komen. Dit moet je maar gewoon behandelen als een demonstratie. Ja. Heeft weinig meer te maken met een gewone viering. Ja. Want die vieringen lopen uit de hand. Die hebben niets meer te maken met een viering. Ja, die meldplicht komt er dus ook in Rotterdam vanaf januari. Ja.